Hallo, wij zijn Kaiway. Zoals we het cassettebandje hebben vervangen door online streaming, zo is glasvezel helemaal de techniek van nu. Elise, Christa en Els zijn onlangs overgestapt naar een alles-in-één glaspakket. Daarmee hebben zij definitief afscheid genomen van DSL. Sinds 3 weken ervaren zij de vele voordelen van glasvezel. Ja, ik heb 3 weken Kaiway en ik moet zeggen dat het heel goed bevalt. Ik zou het een ander zeker weten aanraden, ja. Ja, gewoon sowieso beter beeld. Alles gaat gewoon heel veel sneller. Het is ook goedkoper, zeker. Bent u ook overtuigd? Bestel dan snel uw alles-in-één glaspakket. Want dat betekent sneller internet, televisie in de hoogste kwaliteit en u bent voordeliger uit. Dus graag tot ziens bij Kaiway. Ik ben Trudy Kosterbalk. Ik werk bij de Stegenbouw Vastgoed in Rijssen. En ik ben daar directiesecretaresse en medeorganisator van deze 11e Dag van de Bouw. De Dag van de Bouw wordt voor de 11e keer georganiseerd door Bouw het Nederland. En Bouw het Nederland heeft daarmee de bedoeling om te laten zien wat de bouw nou precies inhoudt. De bezoekers kunnen verwachten dat er demonstraties worden gehouden. We hebben hier wildvanggevelspecialisten. Die zijn een muur aan het schoonmaken of aan het renoveren. Of die gaan dus oud weer mooi nieuw maken. We hebben RGS-sloopwerken hier staan. RGS die heeft een gedeelte gesloopt hier op het Indië-terrein. En die laat wat van hun werkzaamheden zien. Verder hebben we Roelofs hier staan, Infra. Die laten ook wat ze van hun werk zien, wat het precies inhoudt. Nou, we hebben dus een app ontwikkeld voor het plantgebied, want er is nu nog niks. En om de bewoners of toekomstige bewoners een beeld te geven van hoe het eruit komt te zien. En dan kun je zien van hoe ver ligt de weg nou van mijn woning af, hoe diep is mijn voortuintje nu. En, dat is het idee. Dit wordt puur georganiseerd, niet voor de verkoop van de woningen, maar puur georganiseerd om te laten zien van wat is de bouw. Verder staat ook een opleiding, dus bouwmensen, bouwgilden, die laten wat zien wat houdt de opleiding voor jonge bouwvakkers in, wat zijn de mogelijkheden daarin. Kinderen kunnen hier een muurtje metselen, ze kunnen in zand spelen, ze kunnen schilderen. Wij doen daar eigenlijk elk jaar aan mee. En dat heeft toch, dat trekt heel veel bezoek. Wat is er naast?
Ja, dankjewel. Het aanbod, maar dat is niet erg. Dat is echt niet erg, want dat er zoveel vragen zijn betekent ook dat de samenleving ook vraagt om ondersteuning, om geholpen te worden, om dingen mogelijk te maken. Dus fantastisch, laat het hele jaar gebeuren en niet alleen vandaag. Desalniettemin zou Jan Smit zingen, maar ik zing het niet, zou ik heel graag nu wel de beurs gaan openen en ik zal het doen met een ferme gongslag. En dan mag u allemaal aan uw werk. Heel veel plezier vanmiddag en ik wens u een geweldige match. Drie. Maatschappelijke betrokkenheid is toch wel gebleken weer, hè? Die heeft zich vanmiddag weer bewezen. Ja, die participatiemaatschappij is ook vanmiddag weer bewezen dat ondernemers zich nog steeds heel goed aan laten spreken op hun betrokkenheid bij Almelo, bij de samenleving, bij wat er gebeurt. Ze willen het nog steeds vrijwilligers mogelijk maken om allerlei dingen in en voor Almelo te doen. Ja. En op grond daarvan zeggen ze, wij zijn betrokken ondernemers en we geven dit initiatief een steun. Men kan bij ons komen om kenniskunde en handjes te halen. Net als alle 5 voorgaande jaren ben ik vandaag een heel tevreden mens. We hebben een ontzettende mooie slingerbeurs gehad. We hebben, ondanks dat we bijna een 20% minder aanbieders hadden, hebben we dat weten te compenseren door heel veel aanbiedingen. We hebben hetzelfde of misschien zelfs iets meer matches kunnen maken dan vorig jaar. En als ik eventjes de marktwaarde bekijk, dan zitten we maar een fractie onder de waarde die we vorig jaar hebben gehad.
een aantal voorzieningen en diensten die je, als je die in de markt zou moeten kopen, zou je nagenoeg een ton kwijt zijn om dat voor elkaar te krijgen. Maar daarnaast praat je ook nog over een dikke 2300 manuren die aan hulp besteed worden voor allerlei projecten. He, gewoon simpelweg aan kennis en kunde die beschikbaar wordt gesteld om niet om mensen te helpen bij de volgende fase of in een volgende stap te komen. En als we eigenlijk het commitment en de loyaliteit vast kunnen houden van de partners die we nu hebben, dan durf ik daar nog wel over die horizon heen te kijken. Maar dat is niet onze ambitie. Onze ambitie is om meer partners te verzamelen en eigenlijk nog actiever te worden en onze activiteit uit te breiden. Nog meer mensen, nog meer partijen aan ons binden. Maar dat we deze beweging, die slingerbeweging, groter maken. Letterlijk en figuurlijk. Dus de uitslag van de slinger moet groter worden. Er moeten meer mensen aan meedoen en moeten meer partijen aan meedoen. Droombeeld is dat op elk gekleurd vlakje van deze hele mooie hal moet straks een partij zijn die iets aan te bieden heeft. Daar gaan er heel veel op. We gaan af en doen het gommen. Dan gaat hij 5, 4, 3, 2, 1. En daarmee is de slingerbus Almelo 2016 ten einde. Wat wij hier zouden willen doen is een project van de grond brengen waar mensen wonen die milieuvriendelijk willen bouwen, duurzaam willen bouwen en ook het moderne noberschap met elkaar willen uitvoeren. We willen ongeveer 30 wooneenheden realiseren. En qua leeftijd willen we alle leeftijden graag hebben. Jong, oud, alleenstaand, samenwonend, gezinnen. En dat is waar we voor staan op dit moment. Nou, er zit een stuk grond bij, dus dat wordt de gemeenschappelijke tuin. En die zullen we met elkaar moeten gaan vormgeven en onderhouden. Dus dan kun je denken aan een boomgaard, je kunt aan een moestuin denken, een kruidentuin en bloemen natuurlijk. Kan ook gespeeld worden. Kan ook gespeeld worden, ja zeker. Nou, milieuvriendelijk wonen en bouwen, wat houdt dat dan in voor de stichting? De vereniging Mensen en Milieuvriendelijk Wonen Almelo, wat houdt dat nou in? Nou, je kunt aan verschillende dingen denken. Sowieso zonnepanelen, die staan hier op het Indië-terrein ook al veel meer. En je zou kunnen denken aan lemen muren gevuld met stro, natuurlijk, strobalen. Je kunt denken aan het zelf filteren door middel van riet van het afvalwater. En auto's die je in gemeenschappelijkheid kunt gebruiken. Dus we produceren dan natuurlijk ook elektriciteit om die auto's te kunnen voorzien. Of elektrische fietsen en dergelijke. Een wasruimte is wat we ook in de planning hebben. En een droogruimte waar je je was kunt drogen. En een gemeenschappelijke ruimte om dingen te doen met elkaar. Of als je eigen huis te klein is om een familiefeest te houden, dat je het daar kunt doen. Of als je er een concert wilt organiseren om van buitenaf ook mensen uit te kunnen nodigen. We vieren ons 40-jarig jubileum, dus we bestaan 40 jaar. Ja, nee, het is al een club die erg lang bestaat en het is een amateur schilderclub die eigenlijk wel steeds professioneler is geworden. En we zijn ook heel erg dankbaar dat we hier mogen exposeren. Exposeren ook in de stad op verschillende plekken. De bibliotheek bijvoorbeeld, verzorgingshuizen, ook wel eens een keer in het huis van Katoen en Nu. We gaan nu straks het buitenschilderseizoen in.
altijd een club enthousiastelingen die het leuk vindt om samen buiten te schilderen. Maar normaal hebben wij het atelier, daar schilderen we in het atelier in wijkcentrum De Schelf. Ja, maar ze vragen ook dat we hier wel komen. Kijk, ze wil ook wel graag een heel weekend. Maar ja, daar zie je de ruimte niet voor. Daar kom je met elkaar niet weg. Dan krijg je problemen met. Je zit hier midden in de stad, tussen de flatten. En je, ja, echt valwind, het is echt werk niet. Hoeveel vliegen zijn dan zelf, zo'n beetje? Ik denk dat ze zelf werken, dat denk ik wel 100. Maar die kunnen dus nooit allemaal tegelijk in de lucht hebben? Nee, maar dat, die maak iedere keer weer nieuw. En sommigen die wat nog was vergeten. Terwijl we de zolder eens een keer oproepen en zeggen, oh ja, die hebben we ook, laten we die maar eens een keer meenemen. Maar we hebben voor allerlei soorten wind, van harde wind, van zachte wind. Ja, het is mooi dat je met zoveel mogelijk weersveranderingen toch vliegen gaat. Ja. En die maak je allemaal zelf of koop je ze ook wel eens? Nee, de meeste werd wel zelf gemaakt. Maar soms is de muiten niet qua materiaal, dan ben de materialen zo duur. Dan is kopen soms nog goedkoper als je hem zelf maakt. Maar ben ze dan wel goed? Ja, maar dan wordt er meestal wat aan een knoot dat je dan toch wel goed bent. In Fromshoop is dat een heel groot gebeuren altijd. Hoeveel deelnemers heb je dan met zo'n toernooi? Ja, over het algemeen wie zit al hier rond de 140 deelnemers. En dat wilt hij ook zo aan. Wie wilt niet groter. Dus wie heeft er afgelopen jaar een dikke 20 op de wachtlijst staan die wel graag bij ons wil komen. Maar heel gewoon geen plek voor. Wie wilt graag iedereen hetzelfde kunnen bieden. Je was wel vliegen, ja, die laai je één keer op en dan kun je ze weggooien. Maar dat ligt gewoon aan de kwaliteit van de staf en van de stakken en zo. Dat, ja, hoe het in elkaar zit en wat in elkaar naaid is. Kijk, wat we zelf maken, als er dan wat aan elkaar dan weer wordt het te licht. Dan hoef je niet te zoeken van, hey, hoe kan dat? Kijk, als je een kant-en-klaar gekocht vliegertje hebt, ja, dat is toch al die zo'n weer een puzzel van hoe zit het in elkaar.
Welkom bij Twente Breed, het programma van 1 Twente met het grote en kleine nieuws uit Twente. Ze heeft inmiddels meer dan 7000 baby's op de wereld gezet. Anda van der Toorn uit Enschede is al 40 jaar actief als verloskundige. En dat jubileum wilde haar collega's niet onopgemerkt voorbij laten gaan. 40 jaar is natuurlijk een hele lange tijd. En Anna van der Toorn weet nog precies waarom ze ooit verloskundige wilde worden. Op de middelbare school, op de toenmalige HBS was dat nog, had ik een artikel gelezen over verloskundigen. En toen dacht ik, oh, dat lijkt me ook wel leuk. En toen is mijn interesse gewekt. Anna is echt wel, ja, zij is ermee begonnen. En zij is echt de motor van de praktijk. Vol enthousiasme, passie voor het vak, niks is te gek. En ja, de motor, ja. Nou, wat je in de loop der jaren ziet, je ziet... Fusies, moet weer kleiner, weer groter, weer kleiner. Uiteindelijk komt een kind nog op dezelfde manier. En wat het meest belangrijke is, is de aandacht voor de zwangere en haar partner. En dat moet vooral zo blijven. Nou, ik denk dat als je... het is gewoon best een pittig beroep. En als je dat fulltime doet, al 40 jaar lang, dan voor dag en dauw je bed uit. Dat is wel echt wel bewonderenswaardig. Ja. Nou, het fijnste is dat ik gewoon mag in zo'n bijzondere periode van het leven dat je mag deelnemen aan dat proces, dat je erbij aanwezig mag zijn. Dat is gewoon heel bijzonder. En elke bevalling is toch nog weer uniek. En vooral als een kindje gezond op de wereld komt. En om deze mooie mijlpaal te vieren, besloten haar collega's om haar te verrassen met een feestje. Ik ben ontzettend verrast. Mijn collega's hebben dit georganiseerd en ik kwam hier vanmorgen aan fietsen, want ik heb spreekuur vandaag. En toen stond de boog er al. En toen dacht ik, oh, hier is meer aan de hand. Iedereen heeft zich goed aan zijn geheimhoudingsplicht gehouden. Dus ze wist echt van niks, zei ze. De nachten worden wel iets minder makkelijk. Als je op geweest bent. Maar ik helemaal niks doen hoort ook niet bij mij. Almelo heeft een huwelijksbootje. Het 80 jaar oude notarisbootje is door Koen ten Hegler helemaal opgeknapt. Burgemeester Hermans heeft de Louise gedoopt met kanaalwater en het eerste bruidspaar is er al mee naar het stadhuis gevaren. En ik wens u en uw bemanning een behouden vaart. Zeven kunstenaars hebben meer dan 8000 kilometer gereisd om in Enschede te komen. Het gezelschap is afkomstig uit de Chinese stad Dalian, de zusterstad van Enschede.
De kunstenaars zijn uitgenodigd om deel te nemen aan een tentoonstelling. Maar in hun vrije tijd trekken ze het centrum van Enschede in. Om zo via schetsen en schilderingen in contact te komen met het echte Enschedese leven. Op verschillende plekken in het centrum van Enschede zitten de 7 kunstenaars uit Dalian hun kunstwerken te maken. Een bijzondere verschijning die veel bekijks trok. Het is een gezelschap van 7 kunstenaars uit Dalian, waarvan er 1 kunstenaar uit het museum komt. Dus dat is meestal de directeur van het museum is. Ze zijn hier specifiek gekomen voor een tentoonstelling met een hele lange titel. Hij begint met Non-Pure to Tradition, wat eigenlijk betekent dat het niet traditioneel is. En het is in het Rijksmuseum Twente hier in Enschede. Ik ga aankomende 1 september erheen samen met Marie Janin, ook een kunstenaar hier uit Enschede. I'm the committee member in Chinese Association in University of Twente. And this year, the Enschede City Center wants to organize a Chinese culture event. So they contact our association, and I'm as a representative to meet them in the Rijksmuseum. And I volunteer to be a translator today for the welcoming the artists from Dalian, China. 旅程自然可以，肯定比较辛苦，但是呢，这个我们都比较兴奋。 因为这次这个旅行是我们比较期待的，一方面是做展览，另一方面还是在要在这个地方画这座美丽的城市。其实呢，恩斯科德来之前啊，我已经对恩斯科德有些了解，这个与大连是09年5月份建立了友好关系、友好合作关系的城市，是大连应该说在荷兰的唯一的一个友好城市，这是一个美丽的城市。 在之前的2年之前啊，这个大连与恩斯科德之间已经搞了很多的这个文化上的交流。那么第一个来交流的就是我儿子，他对这个城市，他在这个住了一个半月，在这城市画了好多画。那么在这个过程当中呢，回去给我传递了很多关于这个城市的美好。This is my second time in the Mika exhibition in the Enschede. And the first one is 2 years ago, and I'm the make our residency in here. And I love this city. Dalian is a coastal city. They have the sea, and but in there is the in the center, so it's a different and in the location. And the other one, I think Dalian is a little bit big than there, but for the cultural, this is better. Ook in Hengelo is er weer avondvierdaagse aan de Seringenstraat in Veldwijk. Ondanks de hitte stonden er toch kinderen te popelen om de tocht te lopen. Met kinderen en ouders ongeveer nu een kleine 5000 hebben we nu ongeveer. Eén school, ik weet niet zo niet meer welke, die doet dit jaar niet mee omdat ze er zoveel jaar op bestaan hadden. Dat viel net in hun feestweek. En een aantal bijzondere onderwijsscholen ook niet. Maar verder hebben we eigenlijk alle scholen in Hengelo. 5 en 10 kilometer lopen ze vanavond. De 5 die gaat eigenlijk richting IJsbaan Enschede via het Waterlubgebied. Dus dat is dat mooie gebied tussen Enschede en Hengelo. En de 10 kilometer die gaat een stuk over Twekkelo heen. Rust bij het Johanneskerkje. Die gaan over de Bult bij Twens. En dan ook via de Stiefelpaden weer naar Enschede. De organisatie heeft rekening gehouden met het weer. Nou, we hebben sowieso de mensen gezegd, bij warm weer neem gewoon voldoende te drinken mee ook. Bovendien hebben we vanavond een hele leuke sponsoractie met Albert Heijn en Vitens. Mensen lopen daar langs en krijgen ze een bidon met water aangereikt. Dus dat is een extra leuke meeneemdingetje. De avondvierdaagse eindigt donderdag op het burgemeester Janssenplein. Nou ja, we hebben natuurlijk elk jaar hebben we weer ontzettende leuke dweilorkestjes en muziek op de route. We hebben een muziekschool die komt ook nog spelen bij de Tuinop Vijver. We hebben nog, even kijken, nog een paar andere acties ook met sponsoring die ook donderdagavond zijn. En ja, we hopen gewoon op goed weer en dat het allemaal lekker loopt. Dus ja. Dit was Twente Breed voor deze week. Wist je dat je iedere werkdag vanaf 7 uur in de ochtend kunt luisteren naar 120 Radio? Dat kan via je eigen lokale omroep. Op 120 Radio hoor je ieder uur de leukste muziek en uiteraard ook het laatste nieuws uit Twente en uit je eigen gemeente. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.